What is that? Ben je ook op de foto? Ja. Ja? Oké. Van wanneer is dit? Oh, dit is. Oh, je haardracht was anders. Ja. Wat Nu had ik een zijn dit dan bolletje. collega's onderling of ontwerpers? Dit was van Fashion Fest 2015. Ja. Waar ik dit had ontworpen. Oké, ja. En dit was die hele groep die meedeed. Je had ontwerpers, make-up artiesten, hairstylisten en modellen. En hier waren we in Meredith, als ik het goed heb. En dan voor een training. Om eigenlijk... En door u werd de training verzorgd? Er waren Nederlandse coaches hier zo. Volgens mij, zij is een modellentrainer. En hij was die ontwerper. Wat is het ontwerper? Ja, dus toen kreeg ik een workshop over gewoon alles hoe je kleding kan ontwerpen. En moesten we ook nog op kleine papjes iets draperen. Ja. Dus eigenlijk, dat was ons opdracht om te doen, om in Fashion Fest te komen. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.